Mooi Karen Bies. Maar het Frieske Nijs van tiesje 2 oktober. Provincie steekt miljoenen extra in cultuur. Hield dit meer Friezen met seks- en pornoverslaving. Gemeentehuis Burgum teisteren terug papiervisjes. Dat dadelijks na het waarbericht van Piet Paulusma. Joen is het nog droeg. Vannacht al de eerste buien met kans op Tonger hield vooral voor het kustgebied. Morgen een roege dag, maar buien, hagel, Tonger, zwieren minsteden. Met die kans op storm en wetroerlijst. Goeiejoen en welkom bij Joet. Geen bezuinigings, maar extra yield voor de Friese cultuursector. De provincie wil de komende 4 jaar €1 miljoen extra stekken in cultuur, taal en onderwijs. Wel verdwijnen 2 van de 3 provinciale literatuurprijzen. Het staat al jaar in de nieuwe provinciale cultuurnota. Goed €1 miljoen is bedoeld voor cultuurinstellingen, zoals Theaterselschap Theater, het Oerelfestival, maar ook het Fries Jeugdorkest en Museum Belvedere in Oranjewoud. Het gaat voor het grootste pad om tijdelijke subsidies die het nog structureel worden. Zo wil de provincie de basis van deze organisaties nog steviger maken. Voor nieuwe initiatieven is er het Broensfonds, maar daarin haast 4 ton. Friesland is zo creatief, er popt je van alles op in een riff van hier. En daar was graag goed op inspelen kunnen. Nou, daar is dat voor bedoeld. Dus dan kun je denken aan creativiteit in het bedrijfsleven, innovaties aanjaaien, maar ook naar evenementen. Dat kan op verschillende manieren inzet worden. De provincie snijdt wel in het grote tal provinciale cultuurprijzen. Per genre bleef er 1 uur. Zo wordt de Giesbert Japiksprijs de haatprijs van literatuur. Het bedrag dat erbij wordt verdubbelen. De Obe Posma-prijs voor de beste oerzetting en de Verre Schuurerprijs voor het beste debuut verdwijnen. Schreeuwer Dirk van der Ploeg, de laatste winnaar van de Giesbert Japiksprijs, kan er wel mee leven, al mist er dadelijk wel wat. Als het nou de Giesbert Japiksprijs een overprijs wordt, dan hebben we eigenlijk net meer wat voor de beste prestatie van het jaar. En als dat dan is, zou ik daar wel een nieuwe prijs voor zien willen. De GGZ Friesland begint deze maand met een behandeling van mensen met een seks- of pornoverslaving. Nevens de hulpverlening rijdt je in Friesland hield dit meer malje in zwierigheden, door internetporno. Zelfs op de werkvlier komt het voor, maar benamen gewoon thuis. Landelijk is het probleem al jaren bekend. Nevens de GGZ Friesland rijdt je nou ook in Friesland hield dit meer malje, zo verslingeren on internetporno dat haar duistig libben in de knoei komt. Ze voelen zich de grootste loser en een van de belangrijkste dingen is dat ze gaan liegen. Want ze schamen zich dood. En het komt onder alle lagen van de bevolking voor. Je hoeft niet een loser in de lege jas te zijn. Hè? En gaat het dan om malje of om vrouwen? Ik verwacht dat het ook bij vrouwen voorkomt, maar daar hangt nog een veel groter taboe op. Nevens de seksuologen is er met een normale consumptie van porno zo nou en dan net zo volle mis. Maar te volle is in dit geval desastreus. Nou, je moet je voorstellen, de mens is een soort vat, een soort hoge drukvat. En een deel in het vat, daar zit altijd een stukje leegte. Dat willen we niet, dat voel je niet lekker. En een deel is een goed zelfgevoel. Wat gaan sommige mannen dan doen? Die vullen dat met porno. Wat gebeurt er dan? Dan gaat daarna dat zelfgevoel omlaag. En dat druppelt als het ware gewoon weg. Dus hoe meer je leegte vult met porno, hoe slechter je zelfgevoel. Seksverslaving als een groot probleem in Nederland. De GGZ kan nog geen percentages jan van het aantal seksverslaafden in Friesland. Maar komt nog wel in actie, omdat hield dit meermaal haar melden dat ze zo seksverslaafd binnen, dat er houdelijk gevaar in en ze mogelijk haar baan kwijtraakt. Dus als je eventjes een uitbrander van je baas krijgt of een lastig conflict met een collega, je voelt je rot, plop, dan gaat die porno weer aan. Dat merk je ook al in jouw praktijk. Zeker. Dat er verslaafden binnen die haar werk hier toch verliezen. Juist, ja. Banen verliezen, gezinnen verliezen, het is echt dramatisch. En het hoeft niet. Intussen haar 6 patiënten haar voor een behandeling melden. GGZ wil de sekstherapie nou een vast onderdeel meidje van haar helpprogramma. Een meerderheid in de steden kan hem net vinden in de conclusie van de Noordelijke Rekkenkamer over de groen aankepen van de provincie. Er is bij grote bouw- en verkeersprojecten te volle groen voor een te hoge prijs onkocht, vindt de Rekkenkamer. Het kritische rapport is juist presenteerd aan de stedenleden. 2 voorbeelden. Voor de onlist van de Centrale Aas had de provincie 91% te volle groen aankocht. Bij dat andere grote Friese verkeersproject, de Heerkammerjouwert, laat het percentage zelfs op 94%. En zei de Rekenkamer, er is echt nog eens 14 te volle betellen voor die groen. Men heeft in nogal wat gevallen pas na de onderhandelingen getaxeerd. Nou, les 1 is toch dat je moet taxeren voorafgaand aan de onderhandelingen.
De hele conclusie van de Rekenkamer is dat de provincie geen duidelijke strategie had voor de aankoop van groen. Ambtenaren worden te min ongestuurd en krijgt volle de vrije hand bij de aankoop. Vooral de oppositiepartijen in de steden binnen schrokken van de uitkomst. De conclusie die mij het meest in tegenspringt direct, dat is dat er met groen aankoop van alles gebeurd is zonder dat de politiek daar een aandeel in handen heeft. Er zijn toch een paar zaken bij die wij nog net wisten. En dat heeft onder andere te maken met de taxaties die eigenlijk na de onderhandelingen pas opsteld binnen. Ja, dat vind ik toch wel een hele kwalijke zaak. Ik denk dat de provinciale staten ook van hun kant uit eerder hadden kunnen bedenken dat aankoopstrategieën vaststellen en ambtenaren daarmee op pad sturen, dat dat beter was geweest. Dan naar de verantwoordelijk deputaire, Johannes Kramer. Die is het net eens met de kritiek van de Rekenkamer. Het zou juist beleid westhouden een soort groen aan te kopen. Bijvoorbeeld de centrale as, daar heb je ook belangen als landbouw, natuur, recreatie en toerisme. Nou, als je dat gebied ontwikkelen wil, je wil het mooier achterlaten dan je het aantroffen, dan heb je daar groen voor nodig om steeds maar in dat gebied ruilie te kennen, ontwikkeling te kennen. Oké, maar dan de kritiek op de wijze van onderhandelingen. Daar ben ik net tevreden over. We binnen al dwaande maar een stel maatregelen om die beter te krijgen. We komen nog maar meer maatregelen, maar we vinden dat de Noordelijke Rekenkamer daar wel de vinger op het zere plak houdt en dat lukken we zich om. En de meerderheid in de steden staat achter de deputaire. Ja, de strategie voor de aankoop van groen zal nog eens goed besjongen worden. En ook de prijzen die ervoor betalen binnen. Maar daar bloedt het voor eerst bij. Wij hebben gezegd hoe het naar onze orde had gemoeten. Als dan op een gegeven moment de conclusie niet wordt overgenomen door het college, maar wel de aanbevelingen, zijn we in ieder geval het laatste blij. Het tal faillissementen in Friesland is in het laatste 4 jaar met 74% omheen gegaan. Nevens hetzelfde kwartaal verliezen hier. Toen gingen er 45 bedrijven failliet, nu 79. In Friesland zijn vooral in de bouw, de groothandel en de transportbedrijven failliet gegaan. In Serusterveen is vannacht een toskedokterspraktijk uitbaand. Er is haast niet meer over van het gebouw, alleen nog de boeten worden steen nog. Hoe het vuur ontstaan kon is net bekend. Er zijn geen aanwijzingen van brandstichting. De komende tijd is de praktijk dicht. Als Ljouwert nou alles net de beste binnenstad wordt, blijft de vraag, want de landelijke verkiezing van beste binnenstad van Nederland is gekrost. Ljouwert hier hem voor 2015 kandidaat stellen won. De CDA-fractie van Ljouwert is teleurgesteld, zeker nu de stad maar het nieuwe Saarland goede kans maken hier. Het oude archief op het gemeentehuis in Burgum rint gevaar. Ze hebben op het gemeentehuis een soort lijst van papiervisjes. Die insecten fretten al het papier op. Om voor te komen dat de bisjes ik het archief weten te vinden, wordt al het papier schoonmaken. Waar de duizenden bisjes bijkomen is een raadsel. Hier en daar hebben we behoorlijke hoeveelheden sjoen. Er was een van onze collega's die hier een dozen, die halen ze uit een kast. En daar zitten overal in die het in plastic zitten en ze lieten de dozen vallen. En in eerste instantie kwam er 1 uit en daarna winden wel honderden. Bij zo'n grote pleeg jaren drastische maatregels. Al het papier in het gemeentehuis wordt uitzocht. Het gaat of het jeskevet in of krijgt een behandeling met gamma-strion. Een soort van röntgenstraling dat de bisten en eikens deel van gaan. Wij hebben hier beneden in het archief een hele grote voorraad archiefmateriaal van meer dan 100 jaar oud. En we willen net dat dat ontast wordt. Voor eerst binnen de insecten net in het oude archief ontroffen. Bisten maaien blijkbaar graag in het gemeentehuis van Burgum wezen. Een paar maanden lang weer de stiemmuts die voor een soort oerlees zorgen. Dit is pech, want dit had niks met elkaar te krijgen. Het is net zo dat van die stiemmaten wij papiervisjes kregen. Dus nee, dat is net, dit had niks met elkaar uit te staan. Er moet nog flink wat werk verzet worden op het gemeentehuis. Ik op afdelings dat het bisje net ontroffen is, wordt de boel toch ontrommen. Eigenlijk is het wel even goed om dit eens een keer te doen. Ik werk hier zelf nog net zo lang. Maar de meesten die hier al wat langer werken, die hebben de al hier heel wat papieren verzameld. En nou ja, het is wel goed om eens even lekker op te roemen. Dan voetbal. Cambuur spelen juist de uitwedstrijd in FC Veendam. Veendam uit, altijd lastig, is meer als een cliché. Want de oude fjouwer wisten de Ljouwerters net te winnen in Veendam. En ik juster zou Cambuur net met 3 punten van Sportpark de Lange Leegte in Veendam aankomen. Dat hadden Ljouwerters aan haarzelf te weten, want bijna in de eerste 20 minuten winnen ze heer en meester op het veld. Maar hier de mooie kans van Keurentjes als ultiem voorbeeld. Maar keeper Theo Timmermans van Veendam die in bloedvorm juster en hij tikte deze bal eruit. Dit is de allereerste de beste onval van Veendam. Komt in een joggentje in de minuut. Het is Mitch Apau die hier bijker steenlid keurig naar binnen snijdt. Het oersje gaat, het oerstapje is van Lamboy. Het missen van keeper Telgenkamp.
Bakers komt te let en Lars Hutten profiteert. Voor Slijn in de verhouding in. Veendam in de 19e minuut op een 1-0 vastsprong. Maar Cambuur ziet het op een einde-onval. Dit is Tiga Douini. Die het lang nodig had, maar dan toch tot dit mooie schot komt. Maar ik zei het al, Timmermans weer goed in vorm juster in deze bokste direct uit. En het beeld dus 1-0. Zo nou en dan Veendam ook maar een onval. Hier maar het knappe schot, maar de redding van Telgenkamp is nou prima. Het schot dat weer afkomstig van Overtoom. Dit is Bakker, speelt het naar Oebele Schokker op de rechterkant. Voorzet van Schokker, die gaat oer hem en hinnen, maar die krijgt een veeg in de rug van Lars Lamboy. Knalt ze in de peel en het ziet er even slim uit. Hele onbesuisde actie van Lars Lamboy van Veendam. Die hier hem een knal jouwt. Dan zit de peel in het pad, maar de penalty is voor Cambuur. En het is Erik Bakker die dit vonnis voltrekken maakt. En de dochter keurig, vliedend hier als 6 keer raak van de halve meter. En ik nou valt er net. Op slag van rest is het 1-1. En dan zijn er al even mogelijkheden. Oebele Schokker, maar een prima voorzet naar Bakers. En die had alle tijd, maar die neemt die tijd net. Op een nij, hier. De voorzet van Schokker, nou naar Hemmen. Die neemt de volle tijd, leppelt de bal erover heen. En waar is het Schokker? En die denkt, dan beziek ik het zelfs maar een keer. Maar waar zit Theo Timmermans in het paad? En zo creëerde Cambuur wel kansen, maar wist het net te scoren. En eindigt de wedstrijd op de lange leegte in 1-1. De eerste 20 minuten waren prima, geen veldje aan de lucht eigenlijk. En ja, die 1-0 komt eigenlijk een beetje uit de lucht vallen. En dan zijn we het even kwijt. Maar ja, gelukkig maken we voor is nog 1-1. En ja, moeten we de tweede helft gewoon veel beter voetballen. Het is te rommelig en we creëren veel te weinig. Dus ja, dan is 1-1 terecht. En Cambuur stiert nou met 14 punten op een deelt vierde plak met Sparta en FC Dordrecht. En Dordrecht is nou vreed de tjinstander van de Ljouwerters in het eigen Cambuurstadion. En ontzaf hier het Nijs in Joert, Azen het Waar met Piet Paulusma, Dan Heer en Friesland Dok, waarin Tialda Bottema op zich gaat naar haar vierde neef, de kunstner Tjeerd Bottema. Het Nijs van Omroep Friesland gaat terug op internet, monier op een radio. En Joert is er mondjoen weer. Ik wens je nog een hele noffelijke joen.